Goedemorgen allemaal, van harte welkom. Selamat pagi semuanya, selamat Het is fijn datang. dat we weer allemaal weer in de gemeente kunnen zijn. Nah, luar biasa kita dapat berkumpul Deze koude kembali. winterdag dat we allemaal veilig hier aan zijn gekomen. Yang dingin sekali di luar. Amen. Laten we deze dienst beginnen. Mari sebab Maar niet voordat we in gebed gaan. mulai ibadah dengan berdoa. Amen. Dank u wel, Vader God. Terima kasih Bapak Saudari Dank u wel voor deze dag. untuk hari yang baru. Dat we hier allemaal bij elkaar mogen zijn, Heer. Dapat kembali berkumpul Als uw gemeente, Vader. sebagai jemaat. Heer, wij willen onze harten openstellen. Kami ingin membuka hati Dat kami. u deze dienst leidt, Vader God. Memimpin ibadah En ini. ons mag vervullen, Heer. Memenuhi kami. Zodat we vernieuwd naar huis mogen terugkeren. Kami dapat kembali Heer, diberi. leid deze dienst, Vader God. Pimpin ibadah ini. Van het begin, het midden tot het einde, Vader. Dari awal tengah sampai Met uw akhir. geest, o Heer. Melalui rohmu yang Zodat kudus. een ander, in ieder van ons vervuld mag raken. Sehingga kami dapat dijamah. Dank u wel, Vader. Terima kasih Wij Bapak. verlangen naar u deze ochtend, Heer. Kami merindukan We hadirat. willen onze dank aan u geven. Kami ingin bersyukur Onze lofprijs en aanbidding, dan Vader. memuji Engkau Tuhan. Dat het als een reukoffer voor u mag zijn, Heer. Dank u wel, Vader God. Terima kasih Bapak. Deze nieuwe week willen wij samen met u binnengaan. Juga memasuki minggu yang baru bersama dengan. Dank u wel, Vader. Terima kasih. In de naam van Jezus bidden wij. Dalam nama Tuhan En dat u zegt. Coba kita katakan. Amen. Amen. Ik wil jullie allemaal uitnodigen om op te staan. Mari Bapak Ibu kita akan bagi Laten we diri. onze lofprijs uit aan onze God. Amen. Klap in onze handen. Kom, laten we klappen in onze handen. We hebben zin in onze leven. Wij komen op zijn kracht in onze levens. Onze zielsverheuging is op de grond.
menikmati kebaikan Tuhan. Laten we dankbaar zijn voor onze God. Amen. Mengucap syukur. Amin. Laten we het volgende nummer zingen. Kita berikan salam. Ku bersyukur atas segala berkat-Mu, semua yang Kau berikan tentulah hariku. Allahku
anugerah Tuhan kita hadir di pagi ini. Amin. Laten we onze harten gereed maken voor het woord. Dan kita akan siapkan hati Laten we het volgende nummer zingen. dan kita nyanyikan lagu yang Laten we berikut. tot onze God komen deze ochtend. Dan kita datang Voor zijn troon, amen. pada tahta Allah. Onze harten openstellen dat we onze volle overgave mogen geven deze ochtend. Amen.
Kami mengucap syukur terima kasih akan keberadaan kami pagi hari ini. En wij danken u, Vader, dat wij hier, Heer, aanwezig mogen zijn. Kebaikan kemurahan-Mu, rahmat-Mu yang selalu baru setiap En hari. uw goedheid, Heer, en uw werk dat steeds vernieuwd is, Heer. Sehingga kami dapat berkumpul memuji menyembah Engkau. Dat wij hier bij elkaar mogen komen om u de glorie te geven en te verheerlijken. Oleh karena anugerah-Mu. En alles door uw genade. Dan pagi hari ini mari Tuhan Kau akan menjamah melawat kami melalui firman-Mu. En Heer, dat u vandaag met ons bent, Heer, ons zal aanraken, Heer, aanwezig zijn, Heer. Dan biarlah kami duduk diam di bawah kaki-Mu Tuhan. En dat wij mogen stilzitten aan uw voeten, Vader. Mendengarkan firman-Mu, mendengarkan suara-Mu. En te horen naar uw woord, naar uw stem. Karena kami sudah banyak mendengarkan suara-suara manusia Tuhan. Omdat we al vaak, Heer, de stemmen van de mensen hebben Tapi gehoord. kami ingin khusus mendengar suara hati-Mu. Maar we willen juist speciaal horen naar het hart van u, Dan Heer. biarlah Roh Kudus saat ini mengurapi setiap kami Tuhan. Dat de Heilige Geest in ieder van ons zal salven. Ampuni kami dari setiap ketidakpatutan kami. En Heer, vergeef ons, Heer, van alle fouten die wij hebben Dari begaan. pikiran perasaan yang bukan sesuai dengan kehendak. Van onze gedachten en onze gevoelens dat het niet overeen is met die van u. Kami berdoa juga untuk teman-teman saudara kami melalui live streaming En Heer, we bidden ook voor hen, Heer, die via de livestreaming ons di volgen. manapun mereka berada pagi Waar hari men ini. zich ook bevindt. Persatukan kami dengan Roh-Mu yang kudus Dat u Tuhan. ons, Heer, met hen, Heer, de eenheid zal geven en de Heilige Geest. Sehingga kami dapat dijamah, dilawat oleh Dat hadirat-Mu. wij en ieder aangeraakt mogen worden, Heer, door u, Vader. Dan khususnya kami yang ada di onsite saat ini di gedung gereja ini Tuhan. En dat wij hier zijn, Heer, fysiek hier zijn in de gemeente. Mari perbaharui kami Wilt u in ieder van ons vernieuwen. sehingga nanti siap kalau kami pulang ke rumah kami Dat masing-masing wanneer wij huiswaarts gaan, Heer, kami berubah berbeda. dat wij mogen veranderen, Heer. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Kami berdoa dan ucap syukur Wij bidden, maar danken ook. hanya di dalam nama Tuhan kami, Enkel alleen in de naam van onze Heer. Yesus Kristus, Yesus Kristus. Tuhan dan Raja kami. Onze Heer, onze Koning. Amin. Amin. Silakan duduk Bapak Neem Ibu. plaats, broeders en zusters. Shalom. Shalom. Selamat pagi. En goedemorgen. Saya juga menyapa saudara yang mengikuti live streaming Ook zeg ik tot u die via de livestreaming ons volgen. melalui GSKI Rotterdam Via GSKI Rotterdam, de Facebook. dan juga sudah diupload di YouTube. Maar ook voor hen die via de YouTube ons volgen. Jadi saudara juga bisa mengikuti secara langsung Dus u kan ook direct ons daarin volgen. live atau Live. bisa secara ulang melalui YouTube. Ofwel, als u daar geen tijd voor hebt, dat u ook via de YouTube weer kan zien. En Semua dankzij de terima kasih kita ada sosial media. Amin. ja, dankzij dit alles door de social media, broers en zusters. Pagi hari ini Rotterdam kehujanan salju. Mungkin Ja. saudara kan melihatnya. En misschien ziet u, heeft u het niet gezien, is u niet opgevallen, maar nee, Nederland, of tenminste Rotterdam. in Rotterdam, Amsterdam juga sama. maar ook in Amsterdam regen, maar ook sneeuw, Di natte sneeuw. luar dingin, Buiten is het koud. kita sudah masuk ke winter, Bapak En we gaan Ibu. de winter al in, Tetapi di gedung gereja Maar hier- panas. maar hier in het gebouw waar wij zijn is het lekker warm. Amin Bapak Ibu. Amin. Ya, kita menikmati hadirat Tuhan Wij, pagi hari wij ini. gaan genieten van de aanwezigheid van de Heer Dan vandaag. juga saya mengucapkan selamat datang En ik heet ook welkom untuk Bapak dan Ibu. voor onze broeders en Ya, zusters. mungkin kunt even opstaan dan Kunt u voorstellen je aan de gemeente. voorstellen? Uit Papendrecht. Papendrecht. Oke. Selamat datang, hartelijk welkom. Welkom, welkom Bij GSKI Rotterdam. bij GSKI Rotterdam. Kalau Bapak Ibu di sana, kalau kedinginan, angin Als yang u- panik, bisa pindah di Ja, sini. iedereen die voor ons dan hier aan de rechterkant die het koud hebben, mogen lekker tegen de verwarming. Ininya nggak bisa dimatiin. Ja, want er staat zo'n fan hierboven en die kan niet meer Bisa uit. pindah di sini. Nggak dingin nanti, nggak masuk angin. Nggak ya. Oke. Ya. Oke Bapak Ibu, kita Broeders en mari zusters, kita buka firman Tuhan. laten we het woord van God openen. Saya akan membacakan bagi saudara En ik ga het voor u uitlezen. Roma pasal yang ke-8 Romeinen 8, ayat 17 dan 18. Romeinen 8 vers 17 tot 18. Ya, saudara kalau membawa Alkitab, Als u de Bijbel hebt meegenomen,
pasalnya yang ke-8, Romeinen 8. vers 17 and 18, ayat 17 dan 18. Romeinen 8 vers 17 tot 18. Ya, saya akan bacakan bagi saudara. Saudara sudah mendapatkannya, amin? Nogmaals, ik lees het voor u uit en heeft u het allemaal al gevonden? Kalau di dalam bahasa Indonesianya, In het Indonesische, de Bijbel van de Indonesische Bijbel. hoofdstuknya, perikopnya, judulnya hidup oleh roh. Ja, in het Indonesische Bijbel staat als bovenaan leven in de geest. Dan, ya, Bapak Ibu, dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah, yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus, yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan Dia, supaya kita juga dipermuliakan bersama-sama dengan Dia. Ja, ik lees uit Romeinen 8 vers 17. En als wij kinderen zijn, dan zijn wij ook erfgenamen. Erfgenamen van God en mede-erfgenamen van Christus. Wanneer wij althans met hem lijden, opdat wij ook met hem verheerlijkt worden. Ayat 18. Sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Vers 18. Want ik ben ervan overtuigd dat het lijden van de tegenwoordige tijd niet opweegt tegen de heerlijkheid die aan ons geopenbaard zal worden. Ya, yang percaya kita katakan Voor amin. hen die geloven zeggen amen. Yang percaya kita katakan amin. Voor hen die geloven zeggen amen. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, Geliefde broeders en zusters, ada satu hal yang harus kita pahami, er is één ding dat wij moeten kunnen onderscheiden, maar weten, yang membedakan die het verschil kan onderscheiden antara kita tussen wij, dengan orang-orang yang tidak percaya tussen wij en zij die niet geloven adalah gaya hidup. in het levensstijl. Ya, saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Yang membedakan het verschil, het onderscheid antara mereka yang tidak percaya tussen hen die niet geloven atau orang yang bukan percaya of die niet geloven dengan kita yang percaya, en met wij die wel geloven. bedanya itu cuma levensstijl. En het verschil daarvan is alleen het levensstijl. Ya, bedanya itu Het hanya verschil is di gaya hidup. de levensstijl, de manier van leven. Gaya hidup Abraham Het levensstijl van Abraham ya, sangat berbeda dengan manusia is een heel groot verschil met de mens di sekitar pada zamannya. in zijn tijd. Ya. Gaya hidup orang-orang Kristen mula-mula, Het levensstijl van de eerste mens, bukan de oude van het Oude Testament, de eerste christenen, of de eerste christenen, ya, gaya hidup, levensstijl mereka itu de levensstijl ya, tahun jaren 60, in de 70, jaren 60, 70 ya, mungkin sampai ya tahun 100, en 200, misschien 100, 200 jaar. ya. Setiap 100, setiap 200. Jadi mula-mula Kristen, Dus de eerste christenen, eerste christenen, ya, gaya hidup mereka itu beda hun levensstijl is een heel groot verschil dengan orang-orang pada waktu itu yang met hen die in die tijd, bukan orang Kristen. die in die tijd geen christenen waren. Ya. Jadi dengan menerima panggilan Dus met het ontvangen van de panggilan, van de roeping sebagai orang beriman, als een gelovige, Abraham, Abraham, ya, Abraham ini Bapak Ibu, Abraham, broers en kalau zusters, Bapak Ibu sering membacanya kisah dari als Abraham u ini, het verhaal van Abraham heeft gelezen, dia menghabiskan hidupnya hij had zijn leven untuk proyek-proyeknya Tuhan, Bapak. gebruikt voor de projecten van God. Proyek-proyeknya Tuhan apa? Wat zijn de projecten van God? Bahwa Abraham itu dipanggil, Dat Abraham werd geroepen, dipanggil oleh Elohim Yahweh, werd geroepen door Elohim Yahweh, oleh Allah, Tuhan Allah, door God, ya,
dan dia dijadikan En hij werd Bapak segala bangsa. vader boven alle volken. Ya, artinya Dat betekent Bapak dari seluruh Vader van- umat manusia. alle mensen van al het volk. Artinya Bapak secara rohani, Bapak. Dat betekent dus geestelijke vader. Ya, karena Abraham ini Want Abraham, dia percaya hij geloofde kepada tot Allah yang benar. de ware God. Amin, Bapak Ibu. Is een amen, broeders en zusters. Di zamannya Abraham In itu, de tijd van Abraham itu banyak Elohim, banyak Allah-Allah. waren heel veel goden. Ya. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en Dia zusters. hidup di tengah-tengah masyarakat. Abraham leefde tussen al de mensen, het volk. Ya, in de samenleving Of in die yang samenleving. pada waktu itu sudah modern, ya. In die tijd, in zijn tijd modern waren. Sudah ada kultur Er budaya was al een cultuur. dan mereka juga percaya ada Allah-Allah. En men geloofde ook in andere goden. Tapi bedanya sama Abraham, Maar het verschil met Abraham. Abraham ini dia percaya Abraham geloofde Allah dat yang God, menamakan dirinya die zichzelf noemde Yahweh. Yahweh. Amin, saudara. Amen, broeders en zusters. Begrijpt u het? Is er amen? Nah, ya. Elohim. Elohim. Kalau Elohim itu artinya Elohim betekent Allah. God. Ini Allah. God. Tapi kalau Allahnya Abraham itu Maar menamakan de God dirinya, van Abraham noemt zichzelf. menyebut dirinya itu Noemt zichzelf Allah, God. Elohim, Elohim. Yahweh. Yahweh. Jadi mereka nggak tulis Yahweh, Dus mereka men tulisnya schreef niet Yahweh. YHWH. Men schreef JHWH. Kalau dibacanya itu En Adonai. als men het leest, is het Adonai. Ini Bapak Ibu, ya, dibacanya Adonai. Adonai leest men dan. Tapi Abraham ini Maar Abraham dia dipanggil werd geroepen oleh Allah, door Tuhan God. Allah Door God. yang menamakan diri aku adalah aku. Die zegt van, ik ben wie ik ben. Sudah nanti baca U di kan straks lezen, thuis lezen kitab Keluaran, in Genesis. Ja. Exodus. Exodus. Waktu Allah memanggil Toen God Abraham riep, tot zich riep, untuk keluar dari Ur-Kasdim, om weg Ur-Kasdim ya, meninggalkan seluruh kekayaannya en liet al zijn rijkdom achter dan untuk mengikuti proyek dari Elohim Yahweh. om alleen de Luar biasa projecten van God te volgen. sekali. Ya. Dan dia nggak nggak debat, nggak diskusi sama Tuhan. Ja, en hij ging niet tegenin de projecten van God. Padahal dulu belum ada Alkitab, Bapak Terwijl Ibu. vroeger, in zijn tijd, was de Bijbel nog. Belum ada Google. Er was nog geen Google wat in deze tijd wat we hebben. Belum ada pendeta-pendeta yang dimana dia bisa nanya ini yang Maar benar. in zijn tijd was er geen voorgangers waarin hij de vraag kon stellen. Tapi dia percaya saja Maar hij geloofde alleen Elohim Yahweh memanggil dia, toen Elohim Yahweh hem riep, ya, dan dia dijadikan bapa En dari hij- segala bangsa. werd vader van alle volkeren. Ya. Dan setelah dia meresponi panggilan Tuhan, En toen hij gehoor gaf aan de roeping van God, ya, dia menghabiskan hidupnya Tuhan, hidupnya untuk Tuhan. Bapak Ibu. had hij zijn gehele leven aan God gegeven. Ya. Jadi dari pertama namanya Abraham, Vanaf het begin heette hij Abram, ya, dan setelah dia percaya Tuhan diganti namanya Abraham. hij heette dus voor Amen, Bapak Ibu. Abram, maar toen hij tot geloof kwam, werd hij Abraham genoemd. Dia all out, dia menghabiskan seluruh hidupnya hanya untuk proyeknya Tuhan. Hij had zich geheel aan het project van God overgegeven. Jadi nggak heran Bapak Dus Ibu het is niet verbaasd kalau Alkitab mengatakan, als de Bijbel ook zegt, ya, di kitab Ibrani nanti In Hebreeën, saudara cek saja en di dan rumah, kan u straks thuis ook gaan lezen, bahwa dia menjadi pola, menjadi contoh dat hij een
voorbeeld is, untuk orang beriman yang benar. die voor hen, een voorbeeld voor hen die ware geloof heeft. Ya, Bapak Ibu Saudara, nanti saya maksud. Begrijpt u wat ik bedoel? Saudara bisa ngikutin? Kunt u mij nog volgen? Jadi kalau kita nanya iman yang benar, bagaimana Pak? Hoe Ivan? als wij de vraag gaan stellen, wat is het ware geloof, Pak Ivan? Ya. Bukan wara geloof. Jadi bagaimana kita memiliki iman yang benar? Hoe kunnen wij een waar geloof hebben? Ya imannya Abraham. Ja, dat is de geloof van Abraham. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Karena Abraham apa yang diminta Tuhan dilakukan. Want alles wat God aan hem vraagt, dan doet hij dat, dan deed hij dat ook. Artinya Dat betekent, dia melakukan seluruh apa yang Allah kehendaki. hij deed alles wat God verlangt dat hij zou gaan moeten doen. Itu artinya iman Bapak Ibu. Dan hebben we hier over geloof. Ya. Iman bukan hanya percaya Is niet, Yesus Tuhan. geloof is niet geloven in Jezus. Bukan hanya percaya Yesus Niet. itu adalah Tuhan. Niet geloven dat Jezus de Heer is, God is. Geloof betekent niet alleen maar geloven in Yesus. Nee, dat Yesus de Heer is. Bukan itu aja Bapak Het Ibu. is niet alleen dat. Iman bukan berarti Geloof kita melayani betekent niet Tuhan. dat wij de Heer gaan dienen. Bukan. Nee, saudara. dat niet. Iman bukan karena kita Geloof melakukan ibadah. is niet omdat wij de dienst gaan doen. Iman bukan karena hanya kita percaya adanya Tuhan. Geloof is niet omdat wij geloven dat God is, bestaat. Iblis percaya juga Zelfs de duivel die gelooft in God. in God. Dan dia iblis lebih pintar, lebih mengenal Allah dari saudara dan saya mengenal Tuhan. En de duivel is meer pinter daarin wat betreft het kennen en weten wie God is meer dan dat wij zelf. Kita umurnya baru berapa? Hoe oud zijn wij? Baru 50, 60, 70, Ya. 80, Mami. 50, 60, 70, Ya kan? 80. Iblis itu udah ribuan tahun Bapak. En als we het hebben over die leeftijd, dan is de duivel, dan is hij hoger, wat leeftijd betreft, veel hoger dan die van ons. Hij is ouder dan mens. Ouder dan de mens. Dan kita dapat melihat En dan kunnen wij ook zien bahwa iman yang Alkitab maksudkan dat het geloof wat de Bijbel hiermee bedoelt, adalah iman is het geloof, is Percaya. geloven. yang melakukan kehendak Allah. Het woord geloof is geloven en de wil van God te gaan doen. Katakan amin Bapak Zeg Ibu. amen, broeders. Amen. Amen. Iman tanpa perbuatan Geloof zonder daden, apa artinya? wat is dat? Wat betekent dat? Mati, Dan is het dood, kosong. leeg, Ya kan? toch? Sama juga perbuatan Het is tanpa iman hetzelfde als daden. juga mati. Wat nogmaals? Daden Geloof zonder daden geloof zonder daden is dood. dood. Iman yang Tuhan Geloof. kehendaki adalah De God wil dat wij gaan doen is kalau kita melakukan apa yang Allah kehendaki. als wanneer wij de wil van God gaan naleven, gaan doen. Makanya dilakukan oleh Abraham. En Bapak. daarom had Abraham dat ook gedaan. Dia menjadi bapak orang percaya. Hij werd vader van de gelovigen. Ya. Makanya En daarom, ya, kita juga saudara ook wij, broeders en dalam zusters, hidup kita, in ons leven, kalau hidup kita ini belum als onze leven nog niet, habis-habisan, ya, kita belum als wij nog niet memenuhi proyeknya Tuhan, geheel vervullen het project van God, ya, berarti kita ini belum dan betekent dat dat wij nog niet beriman dengan benar, Bapak Ibu. nog niet waarlijk die geloof hebben. Makanya harus dipertanyakan. En daarom moeten we die vraag ook gaan stellen. Contoh siapa yang saudara ikutin? Wie als voorbeeld gaat u volgen? Saudara, Begrijpt u wat ik bedoel? polanya siapa yang saudara ingin ikutin? Welke persoon als voorbeeld gaat u volgen? Ya, jangan hanya ya kita
menginterpretasikan Alkitab. En we moeten niet het woord, de Bijbel gaan interpreteren. Ya, memang ada ayat ya. En er is een vers. Ayat mengatakan En een vers dat zegt: kita ini memang dibenarkan oleh iman. wij worden door het woord gerechtvaardigd. Ya, kita ini Wij dibenarkan oleh iman. gerechtvaardigd door het woord. Tapi kalau kita cuma menginterpretasikan, Maar als we alleen maar het woord gaan interpreteren. oh ya, percaya aja cukup. Oh, nou ja, alleen maar geloven, dat is al voldoende. Ya kan? Percaya nanti Geloven. masuk surga. En dan zal je naar de hemel gaan. Ya, itu namanya saudara. En dat is, broers en zusters, Kita mempermudah wij- keselamatan. heel makkelijk wat betreft met de behoudenis omgaan. Kita menyepelekan. Wij gaan dan heel makkelijk Kita menganggap remeh en keselamatannya Tuhan Yesus. zien wij de behoudenis van de Heer Jezus als iets makkelijks, iets simpels. Ya, saudara. Broers en zusters. Dan ini En dit is menyesatkan, saudara. Ini misleidend. pengertian yang Dit is salah. een verkeerde begrip. Ya. Makanya puji Tuhan, En saudara. daarom prijs God. Di Natalan ya, Tijdens de kerstdienst. kita di sini bikin ibadah Natal, Dan malam Natal. hebben wij dus een kerstdienst. Tanggal 24 Desember 24 december. jam 5 sore Om 5 uur, broeders en zusters. kita hadir di sini En dan zullen wij hier allen aanwezig zijn. dan kita akan merayakan En dan gaan we menyongsong vieren kerst, de kerst. ya kelahiran Tuhan Yesus De geboorte van de Heer Jezus. dengan temanya. Met als thema, broeders en zusters. Temanya Het thema is mengokohkan keyakinan keselamatan. de zekerheid van het geloof versterken. Ya. Tema kita beda. Ons thema is anders. Ya. Karena kalau kita udah sering dengar tema-tema En we horen heel vaak de thema's Natal, kerst, terang dunia, damai, vrede. datang, ya kan? Yesus De lahir. Heer Jezus zal geboren zijn, of is de geboorte van de Heer Yesus Jezus. sudah 2000 tahun De Heer Jezus lahir. is al 2000 jaar geleden geboren. Yesus nggak selamanya baby, saudara. Maar de Heer Jezus blijft niet altijd een baby. Iya kan? Toch? Ya memang ada waktunya dia lahir dalam hidup kita. Er is natuurlijk een moment dat Hij ook in ons leven is geboren. Dan de geboorte van Yesus itu, kelahiran Yesus itu hadiah, kado, Bapak. En de geboorte van de Amen. Heer Jezus is een cadeau. Kado, Een cadeau. cuma-cuma Het gratis. is gratis aan ons gegeven. Tapi gratis itu genade, Maar anugerah gratis itu genade ada tanggung jawab. daar is dus daar een verantwoordelijkheid. Maka kita menguatkan, mengokohkan keyakinan keselamatan. En daarom moeten wij juist die behoudenis van ons daarin versterken of naar werken. Amin, Pak Rudi. Amen, broeder Rudy. Mooi vertaald. Mengokohkan keyakinan De zekerheid van de behoudenis apa? Keselamatan. van de redding of de behoudenis. Ya. Justru Bapak Ibu, Juist, ini broeders en zusters. memperberat jalan keselamatan, Bapak Ibu. Juist is dit, broeders en zusters, heel zwaar wat betreft de weg daarheen te gaan. Ya, berat. Het is zwaar. Keselamatan itu De berat. behoudenis, die weg daarheen is zwaar. Aduh, ya Tuhan ya. En daarom, Kalau gereja-gereja mengajarkan als de kerken leert percaya aja nanti met selamat. het geven aan de gemeente van, ja, geloof maar in en dan zal je behouden worden. Ya kan? Toch? Kalau orang-orang cuma percaya Als mensen alleen maar ya geloven Yesus datang, dat de Heer Jezus is gekomen Yesus disalib, en de Heer Jezus was gekruisigd. itu cuma sejarah. Maar dat is alleen maar als een soort Geschiedenis. geschiedenis. Memang terjadi. Het is gebeurd, of het was gebeurd. Yesus geboren di Bethlehem, De Heer Jezus was geboren in Bethlehem, mati di Yerusalem, di gestorven aan Golgotha, aan het kruis. Ya kan? Di semua buku ditulis. In elke boeken staan geschreven, Tapi itu cuma sejarah, maar het is geschiedenis. maar een geschiedenis. Belum kita En het is nog niet percaya dat wij geloven ya, kalau kita ini dat als wij
mengerti, Dat als wij memahami, weten, dan begrijpen, melakukan juga maar ook het in daden brengen, apa yang tujuan dari Yesus datang. wat de doel is van dat de Heer Jezus komt, zal komen. Itu bedanya saudara. Dat is het verschil, broeders en zusters. Ya, dan ini En dit is, memperberat keselamatan. dit maakt dus de behoudenis zwaar. Karena keselamatan itu apa? Want die behoudenis, wat is dat, broeders en zusters? Apa ya? Siapa yang bisa katakan? Wie kan, Saudara yang sering datang ke sini. ja, wie kan dat verwoorden of uitleggen? Zij die hier vaker Ayo, komen. apa Tante Nani? Kalau sering dengar di sini. Als u hoort, Tante Nani, het woord behoudenis. Ya, keselamatan itu apa? Behoudenis, wat is behoudenis? Kita dikembalikan Dat wij teruggebracht worden kepada rancangan Allah yang Nah, sempurna, Allah yang semula. naar de oorspronkelijke plan van God. Iya kan? Amin Bapak. Toch? Amen, broeders en zusters. Simpel. Heel simpel, heel eenvoudig. Ready, De behoudenis. behoudenis Artinya betekent kita dikembalikan ke dat wij rancangan Allah teruggebracht semula. worden naar het oorspronkelijke plan van God. Dan rencana Allah yang En semula het itu apa? oorspronkelijke plan van God, wat is dus het oorspronkelijke plan van God? Kita harus serupa dengan anaknya Dat Tuhan wij Yesus. gelijk moeten zijn zoals zijn enige geboren zoon, de Heer Jezus. Ya, serupa pikiran dan perasaannya. Gelijk zijn als zijn gedachten en zijn gevoelens. Itu Bapak Ibu, bukan Dat is het. bukan wajah muka. En niet zijn gezicht. Tuhan Yesus enggak kayak saya botak ini. De Heer Jezus is niet net als ik, net als hem kaal. Atau Yesus kan masih panjang, rambutnya masih De Heer panjang. Jezus heeft toch lang haar. Saya udah nggak bisa lagi rambut panjang. Ik kan zelf niet meer lang haar hebben of krijgen. Tapi serupa Yesus itu Maar het gelijk zijn als de Heer Jezus. apanya saudara? Wat gelijk zijn als de Heer Jezus? Karakternya. Zijn karakter. Katakan karakter. Zijn karakter. Amin Bapak Ibu. Amin. Yang di rumah juga. Ook zij die ons volgen. Ya. Pikiran perasaan De Yesus gevoelens en de gedachten van de Heer Jezus. yang ada di dalam karakternya. Die in zijn karakter. Itu Bapak Ibu kita Dat is, dikembalikan. broeders en zusters, dat wij daarom ook teruggebracht worden. Ini panggilan yang istimewa. En dit is een hele mooie roeping. Ya. Seperti halnya Zoals Abraham dipanggil Abraham die werd geroepen eruit moest gaan. Of wegging dari kampungnya. van zijn dorp. Itu panggilan Dat istimewa. is een hele mooie roeping. Kita juga Zo ook wij dipanggil. geroepen zijn. Ya. Abraham Abraham harus membayar harga. moet dus er hangt dus een prijskaartje aan. Harganya apa En saudara? wat is de prijskaart die hij moest betalen? Yang Abraham bayar. Dat Abraham Segenap hidup. zijn hele leven. Jadi hidupnya itu penuh risiko. Zijn leven, het leven van Abraham bestond uit risico's. Risikonya berat. En Bapak zijn Ibu. risico was zwaar, broeders en zusters. Karena kalau nanti saudara baca ya, Want als u straks leest, Abraham itu orang yang kaya raya, kaya. Abraham was iemand die heel erg rijk was, Terkenal, bekend. ya. Tiba-tiba dipanggil oleh Tuhan, En opeens werd hij door God geroepen. meninggalkan kampungnya. En hij moest zijn waar hij leefde, woonde, moest hij dat Dan verlaten. dia nggak tahu kemana arahnya. En hij wist niet welke kant of waar hij heen moest. Risiko nggak saudara? Is dat geen risico? Vraagt dat niet om risico? Risiko nggak? Is het geen risico? Kalau kita sekarang dipanggil sama Tuhan, Stel dat wij vandaag geroepen worden door God. jual mobil, Verkoop rumah, al je spullen, je huis, je auto. ikut aku, En ikut Tuhan. volg mij, volg God. Ya, kita mikir dulu dong. Ja, daar gaan wij wel even over nadenken. Ya, kita masih kerja, nanti Ya, pensiunnya baik. gimana Tuhan? Wij die nog werken, hoe zit het dan straks met onze pensioen? Iya kan, kami Bapak Ibu. Toch, broeders en zusters? Ini kemarin Tuhan saya Gisteren God. mengupgrade rumah saya, baru dicat, baru di Gisteren was ik nog mijn huis aan het opknappen. ya rupanya baru dibeli oven, En magnetron. mijn huis is al voorzien van nieuwe oven, nieuwe magnetron enzovoort.
suruh dijual. En dan vraagt u dat ik het moet gaan verkopen. Tetapi saudara, Maar, Bapak broeders en Ibu, zusters, segenap hidupnya Abraham berikan Met- kepada Tuhan. heel zijn leven heeft Abraham zich aan God gegeven. Dan dia mengambil resiko. En hij nam dus een risico. Hidup ini pasti ada risiko. Het leven is ook risico. Ya. Pertanyaannya sekarang, En de vraag is nu, risiko yang mana kita mau pikul itu? welke risico gaan wij dat dragen? Amin Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Amin. Risiko mana Welke yang risico harus kita pikul? die wij dus moeten gaan dragen? Nah, kalau untuk eeuwigheid, untuk En kekekalan, als we het hebben over de eeuwigheid, ya saudara, Broers ini en nggak zusters. main-main, dan moeten we daar niet mee spelen. nggak main-main saudara. Daar moeten we niet mee spelen. Makanya kita harus memilih Allah yang benar. En daarom moeten we juist kiezen voor de ware God. Allah yang benar. De ware God, die moeten we gaan zoeken. Kita temukan, Die moeten we gaan ontmoeten. ya. Kita alamin. Die moeten we gaan ervaren. Karena ini bicara mengenai kekekalan. Dit spreekt, want we spreken over de eeuwigheid. Bukan En niet, ada yang ada di depan kita, enggak. en niet over wat er voor ons staat. Of wat voor ons is. Makanya itu resikonya berat. En saudara. daarom Berat. is de risiko- Ikut Tuhan itu berat. Heel zwaar. God volgen is zwaar. Apalagi pelayanan. En dan hebben we het niet over de bediening. Kita yang udah dipanggil Tuhan, kita yang sudah melayani Tuhan. Wij die al geroepen zijn door God, die een bediening hebben, Nggak bisa kita dan kunnen wij di niet tengah jalan. te midden van de weg, van de pad die wij bewandelen, Tijdens ya kita di tengah Ja, perjalanan kita, te midden van onze weg, Tuhan, ik geef het op. ja, dan zeggen we tegen God, Heer, ik geef het op. Saya menyerah Tuhan. Ik geef het op, Heer. Coba kita renungkan baik-baik. Laten we dit gaan overdenken, broeders en Ja. zusters. Kita pikirkan Laten we denken. bagaimana Abraham, ya, Gaan we overdenken hoe Abraham, bagaimana orang-orang yang ada di Ur-Kasdim, yang hoe ada de di mensen in kampungnya, Kasdien, in zijn stad waar hij woonde, in zijn dorp waar hij woonde, orang-orang De masyarakat di Ur-Kasdim itu, de mensen in Ur-Kasdien, di mana Abraham sebelum dia dipanggil Tuhan, dia tinggal di kota hoe itu. Abraham, voordat hij dus geroepen werd door God, waar hij toen daar woonde, Orang-orang yang die mensen yang pada waktu itu in die tijd tidak mengikuti Abraham, volgde Abraham niet, of ging niet met Abraham mee. mereka juga berisiko berat, saudara. Ook zij hadden ook die zware risico. Makanya juga kita hari ini, En daarom is saudara, ook met ons, wij, ya, hari ini vandaag, kita hidup di tengah-tengah kota Rotterdam, dat wij te midden van de stad Rotterdam kita wonen, tinggal di bevinden, Dordrecht, of di we wonen in Amsterdam. Dordrecht, in Amsterdam. Ya, apakah kita mau mengikuti panggilan Tuhan? Willen wij gehoor geven aan de roeping van God, of volgen de roeping van God, Dengan sungguh-sungguh, en waarlijk dat ook gaan doen, atau kita tidak sama sekali tidak mengikuti Tuhan? dat we helemaal niet God volgen of zijn roeping gaan naleven. Makanya saudara, kita diajarin di gereja ini, En daarom wordt ons meegegeven, geleerd in deze kita gemeente, diajarin untuk worden geleerd all out, saudara. om zich eruit te gaan. All out itu artinya En dat betekent- met je volle hart, Ja, dus met geheel je hart. met vol al je kracht, Met Al je geheel verstand. je hart, met heel je verstand, ya, met al je kracht. met heel je kracht. Ya kan Bapak Ibu, sesuai dengan perintahnya Allah. Overeen met de wetten van de regels van God. Ya, Tuhan, perintah Tuhan apa sih? Wat saudara? zijn de regels van God, of de wetten van God? Tuhan hanya memiliki dua perintah saja. God heeft alleen maar 2 regels, 2 geboden. of 2 geboden. Kasihlah Tuhan Allahmu dengan segenap hati, jiwa, dan kekuatan. Heb de Heer lief met heel je hart, heel je kracht en heel je ziel. Amin. Amen. Yang kedua, kasihlah sesamamu manusia. En het tweede gebod is, heb de ander ook, heb je naaste lief. Amin. Amen. Sesuai seperti kau mengasihi dirimu sendiri. Zoals jij jezelf lief hebt. Saudara, kalau kita mau memilih Tuhan, Als wij, broers en zusters, als wij voor God hebben gekozen,
Kita tidak boleh lagi memilih dunia. Dan mogen wij niet de wereld ook gaan kiezen, voor de wereld gaan kiezen. Gak boleh. Dat mag niet. Sama sekali firman Tuhan mengatakan, Het woord van God zegt zelf ook, kamu tidak bisa menyembah kepada dua Tuhan. je kan geen twee goden gaan dienen. Iya kan? Memilih Tuhan Kiezen. atau memilih Mammon. Wil je God kiezen, kies je voor Mammon. Gak bisa kita dua-duanya memilih, Je kan saudara. niet voor beiden nemen of kiezen. Jadi kalau kita memilih Tuhan, Als wij voor God gaan kiezen, ya, maka semua dan is alles, bisnis kita, studi onze kita, studie, onze business, onze zaken, pekerjaan kita, onze werk, karier kita, onze carrière, rumah tangga kita, onze gezin, pelayanan kita, onze bediening. saudara, apapun yang kita lakukan, wat wij ook doen, ya, ini harus menjadi sarana, menjadi sesuatu wadah, moet, ya, menjadi wadah, moet menjadi sesuatu sarana untuk menunjang pergumulan, moet het belangrijkste zijn om te kunnen streven naar. ya, di mana kita mengenal Tuhan itu secara kognitif. Waar wij dus God collectief kunnen kennen, dat we collectief Bukan God kennen. kognitif, secara kognitif itu secara met onze Ja, met verstand onze verstand hem, kita mengerti kehendak Tuhan met ons verstand hem kunnen begrijpen, dan kita melakukan kehendaknya. maar ook de wil van hem in daden brengen of zetten. Saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Ini penting sekali. want dit is heel erg belangrijk. Kalimat yang saya ucapkan ini penting. Het woord wat ik net had verteld heb, dat is heel erg belangrijk. Sekali lagi, Nogmaals, kalau kita memilih Tuhan, als wij voor God kiezen, ya, baik-baik saudara, dengar baik-baik. heel goed Kalau kita luisteren, memilih Tuhan, als wij voor God kiezen, ya, karena firman Tuhan mengatakan, want het woord van God zegt ook, kamu tidak bisa je kan niet menyembah dua Tuhan. twee goden gaan dienen. Ya, di Matius In Matthäus staat dikatakan, geschreven, ya, kamu nggak boleh, nggak bisa. je mag niet en je kan niet. Mau pilih Tuhan Of je kiest voor God, atau pilih Mammon, of je dunia. kiest voor Mammon, de Kalau kita wereld. pilih Tuhan, Als wij voor God gaan kiezen, saudara, maka dan pekerjaan kita, onze werk, studi kita, onze studie, rumah tangga, onze gezin, karier, onze carrière, pelayanan, onze bediening, ya, apapun juga, wat saudara, dan ook, broeders en zusters, ini kita lakukan dit gaan wij allemaal doen, of dit doen wij, untuk menjadi sarana. om juist een Sarana itu artinya wadah, sesuatu yang bisa menopang, ja, yang bisa mensupport kita, waarin dus wij daarin kunnen bemoedigen, supporten, ya, ondersteunen, ondersteunen, untuk dimana kita mengenal Tuhan, zodat wij, waardoor wij dus God kennen, weten wie Hij is, mengenal Tuhan itu apa? en saudara? God kennen, wat is dat? Secara verstand, Als verstand, secara kognitif, als cognitief, ya, nalar, otak. onze hersenen, hersenen. Jadi kita nggak overgeestelijk, Dus nggak. dat we niet overgeestelijk zijn. Kan ada kan yang diajarinnya kan sudah Er is ook een leer penglihatan. dat men openbaring. Ini saya percaya sudah ada. Ik geloof daarin. Iya kan, ada. Tapi Er is, tapi ik kita geloof mesti erin. hati-hati. Maar we moeten daar heel erg voorzichtig mee zijn. Ya, kayak nubuatan gitu. Dat met die openbaringen, de profetieën. Ya kan saudara. Ini bukan menjelekan ya, tapi kita Het is niet berhati-hati. slecht maken over deze dingen, maar dat is waar wij dus heel voorzichtig Karena mee omgaan. Tuhan nggak sembarangan memberikan kita otak, saudara. God Verstand. geeft ons niet zomaar een verstand. Amin Pak, amin Dev. Ya kan? Tuhan berikan kita otak, nalar, God geeft ons die Cognitief. verstand, een cognitieve, untuk memikirkan, om te kunnen denken, mengerti kehendak te Tuhan begrijpen de wil van God, dan melakukannya. maar ook in daden brengen. Amin. Amen.
Ini amennya kurang En de amen is kurang hakul yakin. niet overtuigend. Ya. Kita dipanggil nggak sembarangan, saudara. Worden niet zomaar geroepen. Tapi kalau kita sudah memilih Tuhan, Maar als we al voor God hebben gekozen, kom. kita sama-sama. Laten we dan samen, Kita sama-sama laten we samen mencari, te zoeken, menemukan Tuhan, maar ook God ontmoeten, mengalami Tuhan. maar ook God ervaren. Ya. Dan kita pakai sarana-sarana En dat we understanding-nya. Dat we ook die ondersteuningen gaan gebruiken. Karya kita, Onze carrière, pekerjaan kita, onze werk, rumah tangga, onze gezin, pelayanan. de bediening, Kayak coach zoals ik, di dalam pekerjaannya, op mijn werk. ya. Walaupun nggak Ook al apa namanya kayak orang-orang mesti percaya Tuhan, enggak, saudara. ja, zoals ik ook, dat ik ga dwingen en zeg van je moet in God geloven. Saya vertel saya. Oh ja, nou ja, we hebben dus een paar collega's van mij hebben dan, zijn wij er bij elkaar gekomen qua geloof. Het is uitgegroeid op heel veel mensen nu qua gebedsapp. En heel veel collega's van ons komen dan en weten precies bij wie ze moeten zijn. Er zijn dus collega's, 2 dan wij, ik en nog een andere collega. En dan gaan ze vragen, vertellen het hele verhaal en dan zeggen we ook van, mogen wij voor jullie bidden? Dat is al een ingang om te zeggen wie is jouw God. En het is helemaal uitgegroeid, nogmaals naar een gebedsgroep. Dat ze steeds vragen aan ons van willen jullie voor ons bidden? Of samen met ons bidden. Tanpa kita memaksa orang. Zonder dat wij mensen daarin gaan dwingen. Kita jadi contoh. Dat wij een voorbeeld zijn. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Seperti halnya Zoals Abraham ini contoh. Abraham gaf een voorbeeld. Gila-gilaan ini Abraham. Abraham, hoe gek het ook was. Kalau dia hidup tahun 2000. Als hij in deze tijd had geleefd, Ya, dia pasti banyak followersnya. ja, dan zou hij zeker heel veel volgelingen hebben, of volgers hebben. Banyak dia pasang TikTok, Ja, dan zou hij zo'n, wat nu dus hier in die TikTok, Instagram, dia Abraham itu dia en dan zou Abraham in deze tijd, als hij had geleefd, kepada Elohim Yahweh. dan zou hij zich richten op Elohim Yahweh. Dengan segenap hidup tanpa batas. Met heel zijn leven, zonder beperkingen. Itu yang namanya kita. En dat is, Kalau kita memilih Tuhan. als wij, en dan hebben we het over als wij kiezen voor God. Iya kan, amin Bapak Ibu. Toch? Makanya melalui Abraham En daarom, juist door Abraham, keturunannya Ishak, zijn nakomeling Isaac, Yakub, Jacob Israel, en Israël, kita. wij, de kerk. Inilah En dit is keturunannya Abraham. de nakomelingen van Abraham. Kijk kan Alkitab bilang En daarom zegt de Bijbel ook, kita ini kan anak-anaknya wij Abraham. zijn kinderen van Abraham. Anak Abraham De itu kinderen van Abraham bukan secara jasmani, is niet fysiek, tapi secara geestelijk. maar geestelijk. Keturunannya De nakomelingen, Bapak rohani kita. onze geestelijke vader is Abraham. Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Makanya sebelum terlambat, En daarom, voordat het te laat is, ya saya katakan lagi, zeg ik nogmaals, sebelum terlambat voordat het te laat is, kita harus sadar, moeten wij bewust worden, ya, sadar bewust worden, bahwa hidup ini memang berisiko, Bapak dat Ibu. het leven waarin wij leven, dat is een risico. Ya, mana ada sih kehidupan hidup nggak berisiko? Welk leven heeft dus geen risico? Amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kita kawin aja udah risiko. Als wij gaan trouwen, is het al een risico. Iya kan? Risikonya kan Het risico is, nggak kenal wij kennen elkaar, latar belakangnya. wij kennen de achtergrond van onze partner nog niet, of echtgenoot of echtgenote. Toen jij trouwde met Abed op risiko of niet? Nog steeds. Nog steeds. Halleluja. Iya kan saudara Bapak Ibu. Toch, broeders en zusters. Makanya kalau kita menjadi orang Kristen, Daarom, als wij christenen zijn, kita harus sungguh-sungguh. moeten we ook waarlijk, Ya kan? Atau sama sekali enggak, of saudara. juist helemaal niet,
Ya, kenapa kita memilih Tuhan? Waarom hebben we voor God gekozen? Kenapa kita nggak memilih En dunia? waarom kiezen wij niet voor de wereld? Ya, kalau kita menemukan Allah yang dahsyat, Als wij die geweldige God ontmoeten, saudara mengalami Tuhan Yesus, wij ervaren de Heer Jezus ya, saudara memiliki gaya hidup en wij kiezen ervoor om zijn gaya levensstijl. hidup yang berbeda dengan dunia sekitar kita ini, En wij saudara. kiezen voor de levensstijl van hem dat groot verschil heeft met de wereld. Ini yang akan membedakan kita sama orang-orang yang nggak percaya. Dit zal dus ons doen onderscheiden of verschil maken met de mensen in de wereld die niet gelovig zijn. Kita udah nggak lagi terikat sama dunia. Dan zijn wij niet meer gebonden aan de wereld. Ya, kita dapat begitu gampangnya melepaskan En keinginan-keinginan dan zal dosa. het voor ons heel makkelijk zijn om al die zonden los te laten. Kedengarannya gampang, tapi susah dilakukan, saudara. Het klinkt heel makkelijk, maar het is heel moeilijk om het in daden te Tapi brengen. nggak apa-apa, Maar saudara. het geeft niet. Kita tetap belajar. Wij blijven voortdurend leren. Kita proses terus. Dat wij in die proces steeds weer gaan doen of zitten. Amin, Bapak Ibu. Amen, broers en zusters. Dan kita bersama-sama di En dat tempat wij ini. samen hier, Dan kita nggak sendirian di en sini. dat wij niet alleen ervoor Ada staan. saudara-saudara kita juga di Indonesia. En in Indonesië hebben we ook onze broeders en Di zusters. Belanda juga ada Ook in saudara Nederland seiman. Zijn er ook broeders en zusters wat betreft het gelovige broeders en Kita zusters. berjuang bersama-sama. Dat wij samen die strijd aangaan. Ada amin, Bapak Is Ibu. er amen, broeders en zusters. Kita menjadi timnya Tuhan. Dat wij een team vormen van God. Walaupun beda-beda Ook al gereja is yang het- mana, gak jadi masalah, Ja, saudara. dat wij een team zijn van God. Ook al ondanks qua uit verschillende kerken. Dat is geen probleem. Kalau kita sudah menemukan Allah yang Maar dahsyat als wij die geweldige God hebben ontmoet, dan kita memahami, kita En begrijpen. mengalami Allah itu, weten en ervaren die God, kita pasti akan berhenti dan zullen we zeker gaan stoppen segala keinginan duniawi. met alle verlangens van de wereld. Ya, paling nggak itu kita gampang untuk melepaskan keinginan-keinginan dunia, keinginan-keinginan dosa, En saudara. dan zullen we heel makkelijk al de vleeselijke dingen dat van de wereld is, dan kunnen we dat loslaten. Kalau kita memahami, Als wij begrijpen kita benar-benar dat we waarlijk merenungkan gaan overdenken ya, di mana Allah Elohim Yahweh waar God Elohim Yahweh, yang menciptakan cakrawala jagat raya, Hij heeft geschapen de hemel en de aarde. ya, dan Allah En God itu menjadikan kita ini Heeft anak-anaknya. gemaakt dat wij kinderen van Hem zijn. Ya, saudara, apalagi sih yang kita cari, saudara? En dan is de vraag van wat zoeken wij dan nog meer? Karena kedahsyatan Allah itu sudah luar biasa. Want het bijzondere, het buitengewone van God, dat is juist, dat is geweldig. Makanya kan tadi ayat yang kita sudah En baca. daarom het vers dat wij net hadden gelezen, broeders en zusters, Dalam in Romeinen 8 tadi, 8, ya. Ayat yang ke-17, tapi ayat yang ke-18. vers 17, maar we gaan lezen uit vers 18. 18. Ya. Di sini ditekankan sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang yang ini, ya, penderitaan saat ini, saudara. Ja, want hier staat ook in vers 18, want ik ben ervan overtuigd dat het lijden van de tegenwoordige Stop. tijd, Lijden, het lijden, Het lijden. penderitaan, het lijden, saudara, broeders en zusters, mengikuti Yesus, de Heer Jezus volgen, menjadi orang percaya, een gelovige persoon te zijn, tidak bisa dilepaskan kan er niet los zijn, dengan lijden, ja, kan niet los zijn van het lijden, dengan penderitaan. met het lijden. Kita penderitaan di sini nggak dipukul. Ja, wij hier, wat betreft het lijden, we worden niet geslagen, Nah, kayak di Indonesia, net als in Indonesië. gereja dibakar, De kerken die worden verbrand mereka ibadah harus di en luar. de dienst moesten zij dus buiten gaan houden. Dan itu juga En ook dat di ubur-ubur juga. werden ze ook achtervolgd. Kita di sini enak, Mas. Wij zijn hier relaxed. Iya kan? Mau jam 10 Willen wij om 10 uur panas, dienst houden
verwarming is behaagd. Lijden, penderitaan kita beda. Maar het woord lijden is bij ons is het een verschil. Ya kan? Kalau kita katakan Yesus, Als wij kita percaya zeggen Yesus, en wij geloven in de Heer Jezus, orang yang nggak percaya, zij die niet gelovig zijn, dia akan kata-katakan. die gaan ons daarin beledigen of woorden noemen, uiten. Dia beledigen kita, Of die beledigen ons dan. atau kita dijauhin. Of wij worden verre gehouden van andere mensen. Penderitaan zaman sekarang tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita, Bapak Ibu. Ja, want het lijden van de tegenwoordigheid niet overweegt tegen de heerlijkheid die aan ons geopenbaard zal worden, broeders en zusters. Gak bisa dibandingkan nanti satu waktu Kan niet vergeleken worden straks jika kita ada di dalam langit baru, bumi baru. als we ons gaan bevinden in het nieuwe hemel en nieuwe Kalau aarde. kita ada di dalam kekekalan, Als wij straks in die eeuwigheid zijn, di Yerusalem baru, in het nieuwe Jeruzalem, ya, tidak dapat dibandingkan. kan men niet overwegen. Makanya kalau kita mau mengikuti Tuhan Yesus, En daarom als wij de Heer Jezus willen ya, Bapak volgen, Ibu, kita harus sungguh-sungguh. dan moeten we het ook waarlijk hem volgen. Ya, kalau tidak, En als dat niet zo is, ya lebih baik nggak usah sama sekali. dan kan je beter helemaal niet hem volgen. Ya. Mengapa kita memilih, kita berani mengambil risiko? Waarom zullen wij dus voor hem kiezen en de risico Kita beriman nemen? dengan Tuhan secara benar, En dat we ook waarlijk met hem die omgang hebben. tetapi kita kaki kita masih separuh-separuh, Pak. Maar onze voeten is nog half. Maka kalau kita melihat sekali lagi kembali ke ceritanya Abraham. En daarom, als wij weer terugkijken naar het verhaal van Abraham, Ya, saudara, broeders en panggilan zusters, Allah Tuhan kepada Abraham ini, de roeping van God naar Abraham toe. Abraham dia memenuhi seluruh apa yang Allah kehendaki. En hij vervult de wil van God. Ya, saudara, itu yang Tuhan kehendaki, Bapak Ibu. En broeders en zusters, dat is waar God ook wil of verlangt. Jangan hanya kita En dat wij niet alleen hanya berbuat baik, het goede daden verrichten. ya. Kita menjadi orang baik, En dat melakukan wij hal yang goede baik. mensen en verrichten goede daden. Ya. Orang-orang di luar pun juga banyak yang berbuat baik, Bapak Ibu. Mensen daarbuiten die verrichten ook goede daden. Bahkan lebih baik dari orang Kristen. Juist beter dan de christenen. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Kemarin ada orang datang ke kita, dia bilang, Gisteren kwam iemand bij ons, of naar ons toe. dia bilang, En hij zei, saya malas lagi datang ke gereja. ik ben eigenlijk zat om naar de kerk te gaan. Kenapa? Waarom? Karena banyak rodol di sana. Ja, omdat in de kerk daar, in de kerk is wordt alleen maar geroddeld. Iya. Itu pekerjaan iblis. Dat is het werk van de duivel, broeders en zusters. Ya. Bagaimana iblis menghancurkan dia kan? Hoe de duivel het gaat doen vernietigen. Ya, saudara. Makanya orang yang bukan Kristen, En daarom zij die geen christenen zijn, ya, punya agama lain, een andere godsdienst hebben, wah, jago mereka, saudara. die zijn juist een pluimpje. Berbuat baik. Wat betreft de goede daden. Ya, saudara, kita kalah. En daar zijn wij, daar verliezen wij daarin. Orang Buddha, orang Hindu itu De Hindoeïsme. perbuatan baik itu luar biasa. Ja, wat de goede daden verrichten, doen ze juist goed. Kalau kita jadi Kristen hanya untuk berbuat baik, Als wij christenen alleen maar om de goede daden te verrichten, ya kita hanya beragama. en dat we alleen maar religieus zijn, Ya Bapak Ibu, itu bukan berarti Dat sudah betekent niet. beriman yang benar. dat betekent nog niet dat wij een ware geloof hebben. Karena target kita itu, Want onze target, onze doel, target orang Kristen het itu doel van een christen bukan menjadi orang baik. is niet om een goed persoon te zijn. Target kita itu Onze doel is adalah mengenakan kodrat ilahi. het goddelijke
te dragen. Katakan amin. Zeg amen. Amin. Amen. Target kita apa? Onze doel, onze target, wat is dat? Bukan perbuatan baik, Is Bapak Ibu. niet de goede daden verrichten, een goed Amin. mens te zijn. Bukan perbuatan baik. Niet het goed mens te zijn, goede Perbuatan daden. baik banyak dilakukan oleh orang agama Er lain. wordt, die goede daden verrichten, dat doet al andere godsdiensten, religieën al. Tapi target doel kita, Maar tujuan kita itu onze doel mengenakan kodrat kita, is de goddelijke natuur te dragen. mengikuti Tuhan Yesus sepenuhnya. Geheel de Heer Jezus volgen. Apapun risikonya, Bapak Ibu. Wat dan ook de risico is. Ya, sebesar apapun risiko. Hoe groot de risico dan ook is. Ya, seorang yang beriman benar kepada Tuhan. Zij die waarlijk gelovig is. Ya, levensstijl apapun, gaya hidup kita De saat ini, levensstijl, hoe dan ook wat nu, kita jalani, die Bapak Ibu. wij gaan bewandelen. Ya, yang dimana kita ini berbeda dengan orang-orang yang Dat tidak percaya wij, Tuhan. ja, dat wij onderscheiden worden met mensen die niet in God geloven. Ya, saudara, tidak ada Er is artinya heeft geen betekenis dibandingkan kemuliaan, vergeleken met de ya, heerlijkheid, de glorie. nanti kita sewaktu kita dipanggil oleh Tuhan. Straks, wanneer wij geroepen worden door God. Ini ayatnya, saudara. En dit is het vers, broeders en zusters. Ya, bahwa kita harus Dat wij dus moeten benar-benar waarlijk hidup leven. di dalam panggilan Tuhan, In gaya de hidup roeping, kita. in de levensstijl. Ya, saudara, di sini di Belanda gaya En hidup. hier in Nederland is het levensstijl. Gaya hidupnya orang sudah nggak percaya Tuhan En lagi. de levensstijl van hier in Nederland is dat men niet meer in God geloven. Dia bilang God is dood. Men zegt dat God dood is. Biarin aja bisa orang di sana bilang. Laat men dat maar zeggen. Ya, asalkan kita tetap Als wij maar tekun setia. Amin, Bapak Ibu. trouw in zijn Tekun setia. en trouw in zijn, Seberat masalah kita, apapun hoe masalah kita, zwaar onze problemen ook zijn. jangan kita tenggelam sama Dat masalah-masalah wij kita, niet Bapak Ibu. verdrinken in Ja. onze problemen en zorgen. Sejahat musuh yang memusuhi kita, Hoe vijandig de mens ook Ja. tegenover ons is, jangan membenci. ga dan niet kwaad tegen kwaad vergelden. Ya, seberat pelayanan kita, Hoe zwaar Ja. onze bediening ook is, net als die broeder en die zuster, ja, zoals de broer en de zuster, pelayanannya berat de bediening atau dat zwaar jauh is of atau ver is. jangan melihat situasi Ga kondisi, dan niet kijken naar de conditie of de situatie. ya, tapi kita tetap terus Maar we blijven steeds weer fokus kita ke Tuhan Yesus. ons richten op de Heer Jezus. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Jangan membenci orang yang memusuhi kita. En ga niet kwaad tegen kwaad vergelden. Masalah pergumulan apa aja problemen, yang zorgen, penderitaan yang di sini dikatakan. Het Ya, lijden wat hier is gezegd of geschreven. ya, Bapak Ibu, jangan kita tenggelam, jangan kita terhanyut. Ja, laten wij niet in meegaan, laten we niet in verdrinken. Kita udah tahu Als we al fokus kita, weten ya, wat onze focus betreft, maka kita gampang mudah untuk Dan- berubah, dan is- untuk membenahi diri kita, saudara. dan is het makkelijk voor ons om dat in te gaan veranderen. Ya. Onze Karena levensstijl. itulah yang Tuhan tujuan, proyek Tuhan Dat is het doel en het project van God. di dalam setiap kehidupan kita. In ieders leven. Saudara dan saya, U en ik, dan khususnya gereja en Tuhan speciaal de kerk van God, hari ini. vandaag. Amin. Amen. Haleluya. Saudara, diberkati oleh firman Tuhan pagi hari Broers en ini. zusters, bent u gezegend aan het woord van God? Mari kita tetap tekun dan Laten setia. wij trouw zijn en gehoorzaam zijn. Bapak Ibu yang ada di rumah live streaming, Ook zij die via de livestreaming ons volgen. saya mendorong, ayo saudara, Ik kita moedig tetap u aan ya setia melayani Tuhan. trouw te zijn om God daarin te dienen. Ya, kita tidak melihat kiri We kanan, kijken niet links en rechts. kita tidak, saudara, melihat tenggelam di dalam setiap masalah En we kita. gaan niet in verdrinken in onze problemen en Kita zorgen. tetap percaya Maar wij blijven geloven. yang juga seperti Abraham. Zoals Abraham. Dan saya ingatkan juga Bapak Ibu, Deed. ya,
En ik herinner u aan untuk onze zusters. ibadah Natal kita. Voor wat betreft de kerstdienst. Ya, flyer sudah ditunjukkan De di jalan. flyers die zijn al doorgestuurd. Dan catat tanggal 24 Desember, En schrijf het alsjeblieft op. 24 december. tanggal 24 jam 5 sore Om kita 5 akan uur. di sini. Ya. Dan sebentar kita akan fellowship satu En- dengan yang lain. Ja, straks na de dienst hebben we het samen zijn. Mari Bapak Ibu kita bangkit berdiri. Laten we allen gaan opstaan. Kita nyanyikan En laten we het Hier lied zingen. Ikom Totiu dalam bahasa Indonesia kan? Bisa. Kita ke Indonesia saja. Hier Ikom Totiu. Bapak kami mengucap syukur terima kasih. Vader, wij danken u Kami telah mendengarkan firman dat wij uw woord hebben mogen horen. kebenaran-Mu di dalam ibadah kami pagi hari ini. In de waardigheid, Heer, tijdens de dienst. Kami mengucap syukur terima kasih En wij danken u, Vader. atas pemeliharaan Tuhan di dalam setiap kehidupan kami. Ja, en dat u ontfermt over onze leven. Dan biarlah setiap firman yang sudah kami dengar, yang sudah ditabur di tempat En ini, Heer, dat het woord dat wij hebben mogen horen en dat gezaaid is. setiap benih boleh jatuh di dalam setiap hati kami. Elke zaad, Heer, dat mag vallen in ieders hart. Dan hamba-Mu berdoa En uw dienstknecht bidt dan menghardik setiap orang makhluk yang ingin mencuri kemuliaan Tuhan. en elke wezens, Heer, dat probeert te stelen, weg te halen, Heer, glorie. Berdoa di dalam nama Tuhan Bidden wij Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Apa yang terikat di dunia Wat akan terikat gebonden di is, surga. hier op aarde zal gebonden zijn in de hemel. Apa yang kami lepaskan di dunia, Wat wij loslaten hier op aarde zal losgelaten worden in de hemel. yang di mana Kau mengatakan sesungguhnya, Waarin u waarlijk zegt, mari ikut aku. volg mij. Mari saudara kita ikut Tuhan Yesus. Laten wij de Heer Jezus volgen. Kita datang pada Tuhan, Dat wij tot God komen minta en te vragen hadirat Tuhan di dalam de hidup. aanwezigheid van God in ons leven. Kita katakan, En dat wij zeggen, Ikom Totiu kepada. Aku datang pada Engkau ya Vader, ik kom tot u dengan seberat masalah pergumulan ini. met de problemen en de zorg in ons leven. Tapi aku tidak mau melepaskan gaya hidup. Maar ik wil de levensstijl hier niet loslaten. Gaya hidup anak-anak Tuhan yang De sesungguhnya. levensstijl van de ware kinderen van God. Yaitu hanya untuk memilih Allah yang hidup. En dat we alleen maar kiezen voor de levende God. Memilih Tuhan. En God alleen maar kiezen. Memilih Elohim Yahweh. Elohim Yahweh. Allah yang hidup. Allah De levende God. yang nyata. De God, de ware God. Allah yang disembah oleh Abraham, Ishak De dan God Yakub. die alleen door Abraham, Isaac en Jacob wordt verheerlijkt. Allah dari Tuhan Yesus Kristus God die van de Heer Jezus Christus is. hadir di tengah-tengah Te ini. midden van ons is. Hadir di rumah Te saudara. midden van u, waar u bevindt. Mari buka hati saudara. Laten we ons hart daarin openen. Mari kita datang pada Tuhan. Laten we tot God komen. Ku datang Tuhan. Ku datang Tuhan. Baru dengan anugerah. Kita
kami ingin mengangkat tangan ke surga, En we willen onze handen richten naar de hemel. menerima berkat dari Bapa di surga. En te ontvangen de zegen van onze hemelse Vader. Bapak Ibu, terimalah berkat dari Bapa di surga. Broers en zusters, ontvang de zegen van de hemelse Vader. Pulanglah dengan damai sejahtera, Ga heen met vrede. kasih karunia dari Tuhan En de Yesus, liefde genade van de Heer Jezus. dan persekutuan bersama-sama dengan Maar Roh ook de gemeenschap met de Heilige Geest. boleh menyertai Dat saudara over ieder van ons mag ontfermen. mulai tempat ini Vanuit deze plaats sampai Maranatha. tot Maranatha. Di dalam nama Tuhan In de Yesus, naam van de Heer semua kita Jezus katakan zeggen wij